Het Belgische modehuis dat bekend staat om zijn duurzame kleding, het jonge designed to love and to last. Uitreiken aan het Economisch Huis, Centrum Management Oostende en Toerisme Oostende voor de organisatie van deze allereerste editie van Oostende Fashion Fest. Dames en heren, dank u wel om hier aanwezig te zijn geweest in Touwrijk. Om 16 uur geven we ons een keer deze modeshow. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben en dat jullie nog een hele fijne dag zullen beleven vandaag in Oostende. Dank u wel voor jullie aanwezigheid en nog eens een groot applaus voor onze modellen. Maar op deze Pink Catwalk het beste van zichzelf lieten zien en heel prachtige creaties van onze lokale handelaars. Dank u wel, tot straks! Ja, goed zo! Mooi gedaan. Duurzame kledij met hoge kwaliteit, designed to love and to last. En ook helemaal in de trend van het moment. Leuke lila kleuren die gecombineerd worden met oranje. Leuk beproeven bij Loos. Jullie doen dat supergoed. Hallo!